Goedemiddag en welkom bij Goed Beter Bier. De plek waar we de strijd aangaan met stress voor het bierschap. Want je kent het misschien wel. Je staat voor het bierschap, je bent op zoek naar een specifiek bier en je ziet dat er gewoon tientallen, misschien wel honderden soorten van zijn. Daarvoor gaan we nu de strijd aan met bierstijlen. Iedere week testen wij één specifieke bierstijl, kiezen daar 3 bieren uit en 1 komt ervan als winnaar uit de bus. Geen ingewikkeld gedoe, we gaan gewoon eerlijk reviewen op basis van kleur, geur en natuurlijk smaak. En vandaag gaan we beginnen met een klassieker onder de bierstijlen, het Belgisch Blond. Nu hebben we dus echt 3 Belgische blondbieren, die gaan elkaar de strijd aan. Welkom bij Goed Beter Bier, welkom bij aflevering 1, dit is Battle of the Blondes. We trappen af met misschien wel de minst bekende van de 3, hoewel het ook echt geen onbekende is. Het is namelijk een blonde Valdieu. Valdieu wordt gebrouwen in het hart van de Ardennen, in de buurt van Aalborg. En is een van de 3 bieren vandaag die wat nog echt binnen kloostermuren gebrouwen wordt en daarmee oprecht een abdijbier genoemd kan worden. Het is ook de lichtste van de 3, er zit 6% alcohol in. We gaan hem eens openmaken, ik ben heel benieuwd. Direct opvalt is de kleur. Hij is heel licht van kleur, met lichtblond als het ware. Alcoholpercentage 6% zoals gezegd. Vrij licht blond. Redelijk hoog in de koolzuur als ik het zo mag zien. Klein schuimkraakje. Hele lichte kleur. Ruikt niet extreem zoetig. Nou, ik ben benieuwd. Proost. Ja, een heel fris bier. Geen extreme zoete smaak. Dus voor mij persoonlijk, ik vind het wel lekker. Dus nou, een hele goede eerste slok. Dan door met bier nummer 2. Wie kent hem niet? De Leffe Blond. Gebrouwen in de Notre-Dame van Dinant. Niet de Notre-Dame van Parijs. Notre-Dame van Dinant ligt ook in de Ardennen. Ja, daar werd het van origine gebrouwen. Dit wordt tegenwoordig gebrouwen door Ab InBev. Die kennen we onder andere van Jupiler en Stella Artois. Maar deze is dus naar recept van de monniken. Mag daarom ook nog een abdijbier genoemd worden. We ploppen hem eens even open. 6,6% alcohol. Is iets zwaarder dan die Valdieu. Dus we gaan hem even inschenken. Ja, wat direct opvalt is dat de kleur een stuk donkerder is in vergelijking met de Valdieu. Ook de koolzuur is wat nadrukkelijker aanwezig dan voor de geur. Ja, lijkt alsof ik een beetje banaanachtig, iets fruitiger. Ik denk dat hij ook wat zoeter is qua smaak, maar dat is in ieder geval wat ik ruik. Ja, inderdaad, een heel stuk zoeter. Wil niet per se voor iedereen goed beter of slechter zijn. Ik hou persoonlijk van iets minder zoet. Ik kan me voorstellen dat dit bier verraderlijker is op een zomerse dag. Want ja, het proeft een beetje in de stijl van wit bier. Het drinkt zich heel makkelijk weg. Deze ook wel. Maar je proeft hier toch iets meer de alcohol in. Dan gaan wij door met de Grimbergen Blond. Ja, Grimbergen Blond, misschien kent u het verhaal wel van de brouwerij. Die wat 3 of 4 keer in de historie is afgebrand. En telkens weer werd opgebouwd, dat abdij wil ik zeggen. Daarmee dus ook ja, alsof je uit de Phoenix herrijst. Je ziet het etiket ook, zie je inderdaad de Phoenix erop staan. Daar refereert het naar. Dus abdij volledig afgefikt. Nou, kijken of we bier niet hoeven af te fikken. Ik ben benieuwd.
Ja, qua schuimkraag, ook qua koolzuur heeft het veel gelijkenissen met de Leffe Blond. Ook als ik kijk naar de kleur, dat is misschien wel lastiger te zien op beeld, maar de kleur is eigenlijk bijna identiek. Het alcoholpercentage is ook bijna identiek, 6,7% tegenover de Leffe, die was 6,6%. Ja, dan rest nog maar één ding, en dat is de smaak. Cheers! Moest ik even ruiken. Ik had niet verwacht dat dit zo'n groot smaakverschil zou zijn. Het zijn alle 3 blondbieren. We begonnen natuurlijk met die Val-Dieu Blond. Heel fris, heel toegankelijk. Dan hebben we eigenlijk het stapje hoger, de Leffe Blond. Hoger qua alcohol. Die is een stukje zwaarder. En dan komt de Grimbergen daarbovenop met een heel stuk zoeter. Daarmee maskeert hij een beetje de kracht van het bier. Leffe proef je echt van, het is wel een krachtiger bier aan het worden, 6,6%. Die proef je in de Grimbergen wat minder. Daar overheerst meer die zoetigheid. Genoeg geproefd. Het is tijd voor de prijsuitreiking. Ja, dan is het dus nu tijd voor de prijsuitreiking en het is tijd om onze winnaar te kiezen van deze Battle of the Blondes. Het goede nieuws is, we hebben geen enkel bier gedronken waarvan we dachten, nou, dat is nou slecht. Of dat is niet te hakken. Dus dat is goed nieuws. We beginnen met de derde plaats. Die gaat naar de Val-Dieu Blond. Lekker bier, maar in deze categorie blond bieren vind ik hem niet helemaal in passen. Ik kan me voorstellen, nu lekker weer, terrasje op, dan is het een heerlijke dortslesser. Ik vind hem ook meer in de categorie witbieren vallen dan echt een blond bier. Dus voor een witbier zou ik zeggen, heerlijk als je daarnaar op zoek bent. Maar ik mis echt de typische, beetje blonde, krachtige smaak, mis ik even in dit bier. Wel een lekker bier, derde plek voor Val-Dieu. Dan, de tweede plek, die gaat naar Grimbergen Blond. Grimbergen Blond was lekker. Eigenlijk alles wat je wel verwacht van een blond bier zat erin. Goede nadronk. Alleen ik vond hem net iets te zoet ten opzichte van de Leffe Blond. En daarmee heb ik natuurlijk ook alweer de eerste winnaar van deze Battle of the Blondes verklapt. De allereerste winnaar van Goed Beter Bier. Dat is de Leffe Blond. Goed gedaan. De eerste prijs gaat dus naar Leffe Blond. Ja, en dat was hem dan, dames en heren, de allereerste aflevering van Goed Beter Bier. Laat vooral in de comments even weten wat jullie ervan vonden. En laat even weten welke andere bieren misschien eens een keer beoordeeld moeten worden. En vergeet vooral niet te abonneren. Tot de volgende keer. Doei!